De blombakken van de 90-jarige Klaasje Meijer van Wommels staan er het eerste leers bij. Om 2 uur ging vrouw Meijer zelfs nog op een fiets naar het tuincentrum. Maar na een ongelukje was ze dat niet meer. Dat is correct. Nou, ze is maar haast een kilometer buiten het dorp. En dat mis ik. Dan denk ik, met mijn blombakken weer vol. Ja, dan mag je altijd weer vrij. En dan ben je haar eigen ding. En daar ben ik heel moeilijk in. Ja, om altijd te mogen vrij. Nou word je daar even mee me heen en daar even mee me heen. Daar hoor ik net zo van. Maar ja, die ene zo is het door. Maar dan is een bus gewoon uitkomst. Ja, dat is ideaal. Dat lijkt me ideaal. Zorginstelling Tellens liet over een paar weken een speciaal elektrisch busje rijden. Daar kan vrouw Meijer dan gebruik van meidje voor het keepje van nieuwe blommen. Het is zowel bedoeld voor oudere mensen die het nog thuis wijden als in een tehuis. Het is natuurlijk mooi als je in een verzorgingshuis woont waar er meer voorzieningen zijn. Dat je toch naar je gewone zangclub kan waar je vandaan komt. Of naar je kapper waar je altijd kwam. Dat je niet alles opgeeft om in het huis te wonen. Maar dat die scheiding wat weg is. Dat je gewoon aan de gemeenschap deel kan blijven nemen. Petra Degen, wie van de Mond betiert bij de start de eerste die het subsidie onvregen. Dat wie bij een squal in Reduzum. Daar riet al 10-tal jaren een squalbus die ben uit Oorendwarpen naar de squallen brengt. Ook dit is nevens de provincie een goed subsidievoorbeeld. Waarom docht de provincie dit? Is het nou net goed regelen dan? Ja, wij hebben natuurlijk het IB4 in Friesland is goed regelen, maar de trein en de bus niet elke dag goed vol zitten. Alleen ja, de trein en de bus kunnen net overal komen en ik net op elk tijdstip van de dag. Hè. Ze kennen ik net in de weekend of jongens naar Zuizen is het vaak op het dorpen, op het platteland, eerder minder verkeer. Vandaar dat wij voor dat soort gevallen dit soort ideeën hopen ontwikkelen te kennen. De regeling zal de komende tijd promoot worden. Met een speciale bus die bij de Dwarpendel gaat. Hier kunnen alle plannen inzien worden.